Ja, en Maar weet niet in je, Nederland. moeten betalen. Ja, wij willen als CDA ook dat het gratis zou zijn. Maar dat kan niet. Dat is gewoon niet realistisch. Waarom niet? Nee, wij doen geen populistische uitspraken. Nee, mevrouw de Miliano, We zijn waar een wil reëel. is, mijn moeder heeft me altijd geleerd, waar een wil is, is er weg. Ja, oké. Meneer Robesini wil reageren? Ja, dat is inderdaad. Daar wil ik graag bij aansluiten. Waar een politieke wil is, is een politieke weg. En wij gaan ervoor als Partij voor Zeeland om die tunnel, zij het stapsgewijs, want sneller kan het niet. Het moet in kleine etappes gebeuren. Tot 2033, dan is het... Nee. Het CDA laat me nooit uitpraten, maar nu neem ik het woord. Wij zitten hier inderdaad op een eiland. We zitten gevangen op een toleiland. Want in 2013, dan komt het Belgische autovignet. Het is geen, dat is ook nog En dan een kunnen we, meneer mevrouw de Miliano, u moet even stil zijn. Heeft u last met vrouwen die een eigen mening hebben? Nou, nee, maar ze moeten een beetje leren om te dimmen, want Nou, maar meneer Rossen, straks dan wordt het CDA gehalveerd. Dus Ja, maar daarom geeft ze nu nog even de kans. krijgt ze ook minder spreektijd straks. Dus kan ze vast Nou, even maar redden. Partij voor Zeeland is nog niet zo Oké, ver. ja, maar- Even terug tot de Ja, kern van voor de de zaak. mensen, voor de rest van Wij Nederland, zitten- het is hartstikke gezellig in de bus, maar we proberen een Fijn. serieus punt te maken. Ja. En dat is het volgende, mevrouw de Miliano. Je kan zeggen dat de mensen die van buiten Zeeland door die tunnel komen, zoals ik en Tessel, moeten betalen. Maar de mensen die in Zeeuws-Vlaanderen wonen, weer kinderen naar hogescholen moeten gaan. Nee. Ja, waarom kan je niet zeggen, jullie krijgen gewoon een gratis kaart betaald door de provincie? Wat is daar zo moeilijk aan? Nou, u zegt naar de hogescholen, dat ligt eraan waar de mensen... Oké, al gaan ze naar de hoeren, ze gaan door de tunnel. Waarom kan je niet zeggen, je krijgt een gratis kaart om door de tunnel te gaan? Nou,